deur open. Kijk ik jullie wel zie. Is hij het samen? Het is hier hartstikke. Dit is live radio dan. Dit is live, dit is shaky. En Carien stond in de finale. Oh, dankjewel, dankjewel, Voor dankjewel. het eerst in mijn leven live op de radio een vrouw kussen. Oh, wat heerlijk. Oh, dat denk ik kussen. Nee, dat hoeft niet. Nee, dat hoeft niet. Je zit hier in het optreden van Veldhoek, dat zit in de boel. Ja, dus in dat optreden, dames en heren, die mensen die snappen er waarschijnlijk niks van. Het is vandaag de kern met Pit, een heel landelijke symposium. En het is nog live op de radio overigens, mensen. En ja, voor de mensen die het weten, we waren aan meedingen in de halve finale plek. Een finale plek, ik weet niet meer af. Een finale plek van het LVK, wat volgende week vrijdag. En daar zitten we hier dus in. Dat hebben we net gehuurd. Had er gesneden wie de voorstellen geweest.